Bloeiend grot en losse bladen op de camping. Dat is volle beter voor het biofoscaat als de strak minder veeltjes. Recreatieondernemers kunnen een cursus volgen van Stichting Kening om haar terrein toegankelijker te maken voor alle soorten libben. Bij moetingsplak het Lage Noorden in Marm hadden ze de cursus al volgen en hadden ze een fever online. Ja, we hebben dat aangelegd omdat we wat wilden doen aan de biodiversiteit op deze plek. Er zijn natuurlijk heel veel sloten en die sloten hebben best steile oevers en heel rijk water. En deze vijver die staat eigenlijk los van die sloten en heeft hele flauwe oevers, zodat de dieren daar makkelijk in en uit kunnen en kunnen drinken. En deze vijver is ook alleen gevuld met regenwater. En dat is minder voedselrijk water en daar groeien dus meer verschillende plantjes in. De cursisten krijgen les, gaan op excursie en krijgen een ecoloog mee op haar eigen terrein. En we kijken heel erg naar het gebied van waar bevind je je op het land. Dus zit je op het klei of op het zand. En daar gaan we kijken van wat kun je daar dan het beste doen. Dat we niet lukraak gewoon overal allemaal hetzelfde doen. Maar dat we kijken naar de omgeving en wat daar past. In Marm werkt het al. We hebben al een salamandertje gezien en er komen al wat kikkertjes in. Toen we hem net gegraven hadden, hadden we binnen 2 weken al de reeënhoefjes in de oever staan. Dus dat betekent dat de beestjes het opzoeken om te drinken. Ondernemers die het nog meedoen willen, kunnen haar aanmelden. De cursus is vergees.